Hey YouTube, tof dat je kijkt naar een nieuwe review hier bij Thomas Opent. Met deze keer een van de bieren die ik een tijdje geleden mocht ontvangen van brouwerij Tureluur uit Rotterdam. Het is alweer een tijd geleden dat ik wat van Tureluur gereviewd heb. Ik heb toen een hele leuke doos gekregen met verschillende bieren. Of 6 dacht ik. Hashtag proper glassware, altijd gaaf. En ja goed, ik zit hier nu lekker donderdagmiddag, ik heb vrij. Lekker even een dagje niks doen en ik had zin in een bier. Ik had zin in een stout, ik had zin in geen 14%. En ik zat dus even in mijn la met bieren te rommelen. En ik kwam deze tegen. De aardig stout, een 8,1%. Ja, er staat dus nog niet op Imperial Stout, maar laten we wel even wel zijn. Als je kijkt naar de allereerste echt van 10 jaar geleden werd gewoon een 7,5 tot 8%. Dat was eigenlijk al wel Imperial Stout. Dus eigenlijk kun je dit wel klassificeren, vind ik, als een Imperial Stout. Maar dan voor tegenwoordig misschien aan de lichtere kant. Hak even zin in. Geen te gek gedoe. De stout is er één om even voor te gaan zitten. Een dik donker bier met een mokkakleurige schuimkraag. De smaken lopen uiteen van chocolade tot koffie. Zet het bier voor gebruik even buiten de koelkast. Op 10 graden komen de smaken het best naar voren. Combineer het bier met een gerecht met grill- en rooksmaken of een kaasplank met gedroogde zuidvruchten. Nou, dat klinkt inderdaad heel goed. We gaan hem gewoon openen. Ik ben gewoon heel benieuwd. Mooi hisje. Ik was even bang dat hij eruit ging komen met zo'n his, maar het gaat allemaal goed. Ja, brouwerij Tureluur begon eigenlijk nadat ik ooit een mystery beer van ze gehad heb. En dat bleek dat ik de smaken die erin hadden moeten zitten niet heel erg sterk terug vond komen. En tijdens de review zag ik ook dat het was een mystery beer. En ik zag toen tijdens de review dat het bier ook eigenlijk net over datum was. Nou, er is niks mis mee, het bier blijft heus wel goed. Maar hoe ouder een bier wordt, zeker een bier met adjuncts, het ging over een rozemarijn triple, worden die adjuncts wat minder. Ik zet het bier even hier neer, kunnen jullie vast kijken. Worden die adjuncts wat minder en verlies je wat smaak. Dus stuurden ze dat bier opnieuw op voor mij om te reviewen. Hartstikke lekker, ik vond hem toen echt stukken lekkerder. Met nog wat andere erbij. Waaronder dus deze mooie Imperial Stout. Nou, tijdens het uitschenken was die echt wat je verwacht van een stout. Gewoon mooi, heel erg donkerbruin tegen het zwarte aan. Met inderdaad een mokkakleurig schuimkraagje. Begint al iets in te zakken. En als je hem in het licht houdt, heeft hij gewoon inderdaad, is hij gewoon zo goed als zwart. Met een paar hele donkerbruine tonen daaronderin. Alleen, ja, voor jullie op camera ziet hij er waarschijnlijk gewoon zwart uit. Laten we eens even kijken wat hij doet. Voordat ik het vergeet, de ingrediënten vind ik wel even belangrijk. Water, peelmout, gerstemout, chocolademout, hop en gist. Dus het is gewoon echt een four-core Imperial Stout. Stout, hoe je het moet noemen. Waar ik het meeste van hou. We gaan even kijken wat hij doet in de neus. Je krijgt een ontzettende diepe geroosterde neus. Heel veel geroosterde mouten. En inderdaad hele pure chocola. Heel veel donkere, natuurlijk koffie is donker. Maar echt van die goede, sterke, straffe koffie. Die dan ook echt een beetje dat licht wrangige, licht zuurige nootje heeft. Niet zuur als in een sour zuur. Maar dat wrang meer. Dat stringency dat je van koffie verwacht. Heel veel rood fruit komt er in de neus naar voren. En ver in de achtergrond iets dat heel licht smoky. Niet als een rauwbier, roodbier, maar meer een echt wat zo geblakerd, gebrand, dat het een licht rokerig toontje meegeeft. Ja, het is absoluut, het komt absoluut in de buurt van kom maar even niet op. Tabak, even een beetje dat licht tabakachtige, heel erg in de verte. Ik heb ze wel eens intenser gehad qua tabak. Misschien dat dat nog wat sterker wordt als die iets meer op temperatuur gaat komen. Zeker als die een beetje ademt. Hij is goed op temperatuur wat mij betreft. Hij is denk ik zelfs ietsje boven de 10 graden. Maar ik vind dat een bier als dit het lekkerste werkt op kamertemperatuur. Ja, het heeft inderdaad, als je net koffie gezet hebt en je ruikt naar dat koffiedik. Dan dat soort koffietonen krijg je mooi naar voren. Iets notig. Het is een klein beetje van die gebrande noten. Als je een droge koekenpan pakt en je gooit wat noten in en je gaat ze even licht branden, komen die olie komen wat vrij. En dat licht notige. Niet een bepaalde specifieke noot, maar gewoon dat licht gebrande noten. De hoofdtoon in dit bier is gewoon gebrande tonen, geroosterde tonen. Geroosterd heel donkerbruin brood. Logisch met zulke donkere mouten. Ja, fantastisch. Ruikt echt supergoed. Dit zijn de soort stouts waar ik van hou. Brouwerij Tureluur, hartstikke bedankt voor het bier. Gaan eens even kijken wat hij doet qua smaak. Proost. Oh, ja. Oké, oh.
Oh. Waarom heb ik dit flesje al zo lang staan en gewoon nog nooit geopend? Dit is Four Core Imperial Stout op zijn best. En ik weet zoveel mensen die nu gaan lopen kijken, die zeggen ik ben gek op stout. En die dit gaan negeren. Waarom? Veel te weinig, er zitten geen adjuncts in, hij is niet zoet genoeg. Hij is niet sterk genoeg in het alcoholpercentage. Allemaal, ga je gang. Ga maar allemaal naar je Omnipollo's 13% met de meest rare dingen erin. Ga ze allemaal bedrinken als je daar helemaal wild van wordt. Soms vind ik ze ook wel leuk, maar dit is een stout. Dat zulke pure chocola, alsof je bijna gewoon cacao en dat blijft plakken aan je mond. Alsof je een hap cacao hebt genomen en dat blijft overal plakken in je mond. Dat soort chocoladebitterheid. Van dat 80% pure chocolade dat helemaal over je mond overal blijft plakken. En als je dan ook nog een slok koffie hebt genomen. Dat. En die bitterheid. Met dan die tonen. Het is niet een zoet bier. Maar het geeft iets zoeters door dat rood fruit. Dat dan uit die chocolade dat je dan ook wel eens hebt. Weet je, dat. Dat is wat dit bier doet. Dat is echt een mega goede stout. 8,1%. Je pakt er ook nog eens twee van op een avond, weet je. In plaats van dat je dan denkt, je hebt zo'n halve liter blik van 14% en je bent helemaal klaar voor de hele avond. Hier kun je er nog eens over een hele avond, weet je. Je pakt er om 9 uur een. En inderdaad, wat lekkere, wat er al zei, mooie oude kaas, wat cured meats, weet ik veel. Dingen als wat gedroogd fruit. Alles wat erop staat, perfect, helemaal mee eens. Zet het op tafel en als je dan na een uur, als je hem op hebt, dat je denkt, hey, het is 9 uur of 10 uur, ik wil er nog een tweede voordat ik naar bed ga. Dan kan dat. En dan heb je datzelfde zoezelige effect bereikt. Want je hebt met zo'n flinke jetser van 44 centiliter, of 44 cl. 440 milliliter. Wauw, moeilijk. En in mijn ogen, en heel veel van die soort bieren, die zijn ook absoluut lekker. Maar hier heb je dan, want hij is wel easy drinking. Hij is gewoon fucking easy drinking. Het is niet dat hij, het is een complex bier zonder complex te zijn. Komt heel veel op je af, heel veel qua smaak en geuren. Mm. En je moet even over het idee heen dat heel veel mensen hebben als ze een stout gaan drinken. Dat je zo'n hele... Het mondgevoel is goed hoor. Voor 8,1% is het precies het mondgevoel dat het moet zijn. Het is mooi vol en romig zonder dat het super blubberdik is ofzo. En dat hoort ook gewoon bij dit bier. Dit bier is precies wat het moet zijn. Dit is gewoon echt... Als ik denk aan een 8% Imperial Stout, dan denk ik hier aan. Ontzettend geroosterd. Licht assig iets in de finish. Mooi bitter. Veel van het chocolade, koffie. Keep it going, keep it going. Keep it going, pool, see the sweet, the beast, sour, the nice, sorry, Beastie Boys. Hopelijk heb ik nou geen copyright claims in mijn kont zitten. Maar ja, nee, dit, heerlijk. Super. Alles wat ik wil in een Four Core Imperial Stout. Het is super moutig. Het is zo vol romig qua body. Vol romig is misschien iets te overdreven, maar wel gewoon mooi romig. Ik hou hiervan. Ik hou hiervan. Hier kan ik echt hoor. Als ik hier doe mij hier een krat van. Echt. Foef. Nou, ik word hier heel enthousiast van. Dit vind ik super lekker. Dit had ik niet verwacht toen ik dit flesje opentrok. En ik ben gewoon echt. Heel, heel, heel blij. Volgens mij zit er wel een beetje leeftijd op. Hij heeft een beetje zo'n murkring. Ik weet niet of jullie het kunnen zien. Dat er een beetje in die hals een beetje zo'n kringetje te zien is. Dat is waar het een beetje stond. Dus hij staat al een tijdje. De houdbaarheidsdatum. Heb ik een bier? Ik heb hem toch niet over datum laten gaan. Dat zou wel heel lullig zijn. Als ze toen dat bier gestuurd hebben. Maar met dit bier vind ik dat helemaal niet erg. Waarom kan ik geen datum vinden? Oh, ik zie flessenhals. Nou, ik zie niet staan. Oké, maakt mij het uit. Ik zie het gewoon echt niet staan. Nou ja, hoe dan ook. Ik vind dit lekker. Dat schenk ik er straks weer in. Dan kan ik even een schuimkraag creëren voor de foto. Jongens, ga hiervoor. Als je dit ziet staan, als je in de buurt van Rotterdam woont. Als je het ergens kan bestellen. Brouwerijturenuur.nl. Misschien dat ze een online webshop hebben. Ga ervoor. Dit moet je proberen. Want als je echt van Four Core pure stout houdt. Dan moet je dit gaan drinken. En dat was hem eigenlijk wel voor deze review. Brouwerij Tureluur, nogmaals bedankt voor het opsturen van dit bier. Echt super bedankt voor het opsturen van dit bier. Ik doe even onderin de omschrijvingsbox een link naar de website van Brouwerij Tureluur. En dan vind je ook links naar al mijn social media, links naar de Dutch Beer Collective. Als je de video leuk vond, klik op like, vond je hem heel erg leuk. Klik op abonneer en laat eens wat comments achter, vind ik altijd fijn. En ik zie jullie allemaal bij een volgende review. En tot dan!